Voor deze video heb ik wat besteld op Amazon. Wat ik precies heb besteld, dat zie je na de intro. Hallo allemaal, welkom. Ik ben Bianca van Wie Creatief. En vandaag gaan we eens kijken wat we op Amazon konden bestellen. Hier kun je zien wat ik heb besteld. Op Amazon heb ik van JWSON plotterfolie textiel luipaardfilm printfilm gekocht, goudkleurig. Hier zie je wat je daar allemaal mee zou kunnen maken. Je hebt twee verschillende luipaard en een andere kleur. De luipaard is €15 en je krijgt er 10 vellen voor. Onderaan zie je nog wat informatie staan. Voor mij miste daar zeg maar het gebruik, dus hoe warm en of het een hot of een cold peel was. Verder was het oké. En dit is dus uiteindelijk geleverd en we gaan het even openmaken. Het product werd netjes binnen 24 uur afgeleverd. Het schittert een beetje, dus je ziet de ringlamp erin. Maar het is, er zitten 2 zebra sheets in. Twee van deze sheets. Ik weet niet of je bij, ja, zo kan je het goed zien. En 2 pantervellen, als ik het goed zeg. Twee van deze. En 2 van... Ja, daar komt hij. En 2 van deze. Voor de prijs heb je dus aardig wat leuks, vind ik op zich. 8 vellen. Nee, 10, sorry. 10, van elk 2. En we zullen ook even kijken naar het formaat. ...25 centimeter bij 30. Elk velletje is dus 25 centimeter breed en 30 centimeter lang. Te breed in principe voor de Cricut, maar dat geeft niet. We snijden het gewoon en we plakken het op de maat. We gaan aan de slag om iets leuks te maken. Het knippen gaat een beetje stroef. Oh nee, zo wel. Oh, het blijft lastig om recht te knippen en daarom snij ik veel liever. Want anders vind ik het zonde van mijn vinyl. Of in dit geval van mijn HDV is het, geloof ik. Ja, warmteoverdracht vinyl is het. Ja. Kijk, het is tenslotte een snijmat, dus we kunnen er gewoon op snijden. En dan heb ik altijd toch wel een beetje het gevoel dat ik minder van mijn vinyl verspil. En zo. En deze gaat weer bij de restjes. Komt er wel echt precies op. Dit betekent dat je hem dus zo neer moet leggen. Om te snijden kies ik voor de Sportflex Iron-On stand. We gaan eens kijken hoe die pelt.
Als tip had ik gekregen met een lampje, zag ik. Dat je dan soms net iets beter kan zien hoe je pelt. Ik heb het wel eens met een lightpad geprobeerd, maar dat werkte niet echt. Oh, vraag ik me af of dat met deze misschien wel zou werken. Op mijn scherm naast mij heb ik de afbeelding staan, zodat ik niet me kan zodat ik hoop dat ik bij het pellen niet per ongeluk iets weghaal wat er eigenlijk had moeten zitten, wat natuurlijk altijd wel eens gebeurt. Met het lampje zie ik het niet heel veel beter, dus ik zet die even af. En ik ga even hier een knipje maken. Zo. En hier. Wat een heerlijke uitdaging is dit. Het is door het witte vrij lastig te zien wat ik weg moet halen en wat niet. Het pellen ging niet even makkelijk. Hier en daar zat het nog vast aan elkaar, dus misschien had ik een andere snede moeten gebruiken. Ik heb een lightpad gebruikt, dat werkte niet. En uiteindelijk heb ik een lamp gepakt en die erop gezet om te zorgen dat ik wat meer verlichting had en kon zien waar de sneden zaten. Het pellen was een uitdaging, maar het is gelukt. Dit is hem geworden. We gaan hem even drukken en ik heb expres gekozen voor juist zo'n smal dingetje, omdat ik dan heel erg benieuwd ben hoe dat dan in zo'n wasmachine blijft zitten. Het pellen heeft zo lang geduurd dat deze uit is gegaan, dus we gaan hem even opnieuw aanzetten op 2. En wat ik wel altijd doe is even op de heat side van Cricut kijken hoe lang ik moet persen. Oké. Zo, we gaan hem even kijken of hij recht ligt. Ik had net een lijn gestreken, maar die zie ik bijna niet meer. Dus ik ga toch nog even een lijn opnieuw strijken. Want je wil gewoon dat je shirtje recht zit. En dan pak ik hem in de oksel en in de oksel vast. Om ook een horizontale lijn te strijken. Dan vouwen we deze weer dubbel. We een kleine inkneping hebben wat het midden is. En dan zorgen we dat hij recht ligt. En de site geeft aan 25 seconden. Ik merk toch wel dat ik zelf denk ik voor de mini pers in elk geval zou gaan. Niet voor zo eentje. Want je moet toch wel vaak heen en weer. Je hebt eigenlijk niet zo snel een ding wat zo groot is als deze kleine strijkijzer. En dat zou je dan ook met een gewoon strijkijzer kunnen doen. Die het bij mij overigens net niet deed. Er staat niet op de site van dit embleem. En er zit ook geen briefje bij of dit een hot of een cold peel is volgens mij. Nee. Dus dat is wel een nadeel, want het staat er bij Scissorflex of op andere sites vaak wel. Er staat niet bij of het hot of cold peel is. Ja, ik vind hem toch nog niet helemaal lekker vastzitten. Nee, hij houdt nog niet goed. Het kan ook zijn dat het een cold peel is, dus ik ga hem zo even af laten koelen en kijken hoe die dan pelt. Hij is aardig afgekoeld. Hij komt er nu wel wat makkelijker van af.
Een cold peel gaat dus beter. Zo. Dit is het resultaat. Het ziet er netjes op. Het lijkt wel een soort stickerstof of zo. Het pellen ging niet heel erg makkelijk. En we gaan natuurlijk even voor deze voor het wassen. Want op de website staat namelijk dat hij na het wassen bij sommige mensen heeft losgelaten. We gaan dit shirt dus eerst in de was doen. En dan eens kijken hoe die uit de was komt. 30 graden mag je het wassen. Natuurlijk doen we dat binnenste buiten. En je ziet hem zo na de wasmachine weer terug. Zo, het t-shirt is inmiddels in de wasmachine geweest. En hij is zelfs nog een beetje nat. Misschien zie je dat ook wel. We gaan hem even omdraaien. En dan is dit het resultaat na de wasmachine. Het zijn niet echt stukjes uit. Het zit ook, volgens mij, voor zover ik nu kan zien, allemaal nog wel goed vast. Het is gewoon een glimmend afdrukje. Ik zeg ja, op het pellen moet je misschien net een andere snede gebruiken. Let erop dat je de glimmende kant naar beneden legt als je gaat snijden. En denk aan de mirror. En voor de rest, ja, zou ik hem zo nog een keer bestellen, denk ik. Heel erg bedankt voor het kijken, voor het liken en voor het abonneren. Echt super fijn. Heb je vragen, tips of tops? Laat gerust een reactie achter. En tot de volgende keer.